De afgelopen jaren werd Zeeland bestuurd in relatieve rust, ondanks een aantal pittige dossiers. PFAS, het woondossier wat ontploft is, de marinekazerne waar we van tevoren geen ideeën bij hadden hoe we daarmee omgaan. Daar hebben we toch elkaar iedere keer in kunnen vasthouden. Maar willen de partijen ook na de komende verkiezingen met elkaar door? En verder in het nieuws vandaag. Lang verwachte weg voor Terneuzen. En Danny weet precies wanneer vogels hun ei leggen. Goedenavond, CDA, SGP, VVD en de Partij van de Arbeid. Deze 4 partijen zijn al jaren in ogenschijnlijke prima harmonie aan het Zeeuwse bewind. En het zou zomaar kunnen dat ze ook na de komende verkiezingen samen een meerderheid kunnen vormen. Maar gaan ze dat dan ook doen? Dat vraag ik straks aan collega Ariane Lafort. Maar eerst een kijkje in die al jaren zo gemoedelijke keuken. Na 4 jaar in deze samenstelling lijken de gedeputeerden van CDA, VVD, PvdA en SGP, aangevuld met commissaris van de Koning Han Polman, nog steeds prima met elkaar door één deur te kunnen. Sterker nog. Smaakt naar meer. En dat terwijl er veel onverwachte crisisdossiers op hun bordje kwamen. De PFAS-vervuiling in de Westerschelde bijvoorbeeld. De marinierskazerne die niet doorging en het compensatiepakket dat niet makkelijk van de grond komt. De nieuwe strenge stikstofregels van het kabinet. En natuurlijk ook de coronacrisis waarmee het college aan de slag moest. En wat belangrijk is dat we de ondernemers hebben kunnen helpen. Je zag voor een deel van de ondernemers dat het werk juist toenam. De druk vanuit corona kwam om meer te produceren. En voor een ander deel van de ondernemers zag je dat het helemaal wegviel en die kwamen in de problemen. En we hebben allerlei instrumenten kunnen ontwikkelen die uiteindelijk hebben geholpen en die ondernemers ook steun hebben gegeven om weer verder te kunnen. En er is licht aan het einde van de Westerschelde-tunnel die eindelijk tolvrij gaat worden. Dat gaat echt gebeuren. Dat is een toezegging ook van de minister. En we weten dat we voor die tijd nog wel een aantal zaken moeten regelen. Maar wij focussen ons op 1 januari 2025. Wat zijn de uitdagingen de komende jaren? Zeeland gaat zich sowieso niet zomaar neerleggen bij de strenge stikstofregels. Veel stikstof in Zeeland is niet van Zeeland zelf. Nee, dat komt uit bronnen waar we heel weinig invloed op hebben, geen invloed op hebben. Buitenland, scheepvaart. Nou, wat we wel doen is natuurlijk het kabinet heel erg daarop doen bewegen. Maar nee, we varen daarin een stuk van onze eigen koers. En met het compensatiepakket voor de marinierskazerne zou het wel goed komen. Volgens Dick van der Velde neemt Den Haag geen loopje meer met Zeeland na de debacle met de kazerne. Nee, we moeten niet meer Calimero spelen. Ik denk echt dat we een volwaardige partner zijn voor het Rijk. En dat ziet het Rijk nu ook. Maar één ding is niet gelukt. Ik heb geprobeerd om ze ook nog aan het sporten te krijgen, gezamenlijk. Dat is dan voor de volgende periode nog een uitdaging, om ook wat meer te sporten met elkaar. Dick? Ja, want het knoopje gaat niet meer dicht. Nou, ik begrijp hieruit, dit worden hele moeilijke coalitieonderhandelingen. Als we allemaal moeten gaan sporten, welk college er ook komt. Wat ik hoop dat we voort kunnen zetten is elkaar in de ogen blijven kijken. Goeie kop koffie drinken, zeg ik altijd, met een Zeeuwse de bolus erbij om elkaar te begrijpen. Dat is de Zeeuwse kracht en die moeten we volhouden, ook de komende 4 jaar. We gaan naar Ariane Lafort, die de verkiezingen natuurlijk op de voet volgt. Ariane, coalitiepartijen kunnen erg goed met elkaar overweg, dat is wel duidelijk. Dus ook de komende 4 jaar dan? Ja, het zou de 4e achtereenvolgende periode worden, Floris-Jan. Dat CDA, VVD, SGP en Partij van de Arbeid bij elkaar uitkomen. 4 jaar geleden was er opeens een nieuwe speler, Forum. Maar ja, een onbekende partij zonder veel bestuurservaring. Vandaar dat toen de bestaande coalitie toch alweer snel toch weer voor elkaar koos. Goed, Partij van de Arbeid denkt nu, nu ze samen zijn gegaan met GroenLinks, helemaal wel heel anders over de mogelijke komst van 2 kerncentrales. Gaat dat dan niet botsen? Ja, Partij van de Arbeid gaat deze statenverkiezingen inderdaad in samen met GroenLinks. En waarbij geen kerncentrales erbij toch wel een van de campagnepunten is. Ja, het is natuurlijk de vraag hoe de andere partijen erop gaan reageren. Die toch wel heel graag die 2 nieuwe kerncentrales erbij willen. Gaan zij dan toch Partij van de Arbeid en GroenLinks erbij nemen? Vanuit het betoog van luister eens, het is toch een rijksbeslissing. We gaan daar helemaal niet over in de provincie. Of gaan ze toch kiezen misschien voor andere partijen die toch ook die kerncentrales erbij willen. Wat dat betreft worden het spannende verkiezingen 15 maart. Ariane, dankjewel.
De stichting Borstelen tot de Kern is een petitie gestart tegen de komst van de nieuwe kerncentrales in Zeeland. Met de actie hopen de initiatiefnemers te laten zien dat er een groeiend verzet is in onze provincie tegen de komst van de centrales en dat er dus niet vanzelfsprekend draagvlak voor is. De petitie staat op de website petities.nl en wordt in september aangeboden aan de provincie. Het is definitief. Emerges gaat de autismekliniek in Kloetingen voor een groot deel sluiten. Het aantal bedden wordt halverwege dit jaar afgebouwd van 16 naar 5. De zorg vindt voortaan grotendeels plaats bij de mensen thuis. Bewoners en ook de belangenvereniging Ypsilon maken zich ernstige zorgen en er zijn ook kamervragen over gesteld. Er zou straks niet meer genoeg plek zijn om mensen op te vangen die dat nodig hebben. Het zou zelfs een verkapte bezuiniging zijn. Maar directeur Ralf Gillissen is het daar helemaal niet mee eens. Nee, het is niet 1, 2, 3 goedkoper. Want ook die ambulante zorg kost geld. De belangrijkste invalshoek is gewoon de kwaliteit van zorg die we bieden. Dat die passend is bij wat er nodig is en ook passend is bij de ontwikkeling van de zorg. We zijn anders gaan kijken naar hoe zorg vormgegeven moet worden. En daarbij is de insteek dat ambulante zorg vaak beter werkt dan een klinische opname. En dat is waar het om gaat. En dan, de wens die lag er al meer dan 15 jaar. En nu gaat het dan ook eindelijk gebeuren. De verlenging van de Laan van Othene. Dat moet ervoor zorgen dat de gelijknamige Terneuzense wijk een betere ontsluiting krijgt richting de provinciale weg. Vanmorgen werd het startsein gegeven voor de aanleg. Er waren vanmorgen vooral politici en pers aanwezig bij de aftrap van de aanleg van de weg. Maar het is natuurlijk vooral voor bewoners belangrijk dat die nieuwe weg er komt. Bewoners die 's ochtends Othene uit willen rijden aan deze kant van de wijk moeten dat doen over deze weg. Die is eigenlijk voor bouwverkeer en er zitten hobbels in. Maar straks als de nieuwe weg er ligt, dan kunnen ze zo rechtdoor richting de N290, de Terneuzense straat. En dat is al jaren de wens. Met alle frustraties van dien. Auto's die door de wijk racen, auto's die vluchtroutes zoeken. Via de polder waar ze niet mogen rijden. Toch hun weg naar hun werk vinden of terug. Dat moet na de aanleg van de nieuwe weg allemaal opgelost zijn. Het is een project waar in Terneuzen al jaren over wordt gesproken. 2006, 2007, toen waren al de eerste gedachten natuurlijk over de Laan van Othene. De wijk Othene was een echt sterk groeiende wijk. Tegen de economische ontwikkelingen in is Othene altijd blijven doorgroeien. En steeds vaker werd toch wel de vraag gesteld van ja, wanneer gaan we nu eindelijk de wijk op een goede manier ontsluiten. Nu is het dan eindelijk zover. De weg gaat dwars door de landbouwgrond naar de provinciale weg tussen Terneuzen en Zaamslag. En waar de aanloop jaren duurde, moet het nu snel gaan. Want provinciebestuurder Harry van der Maas beloofde vandaag dat binnen een jaar de eerste auto over het nieuwe deel van de Laan van Othene zal rijden. In Goes komen 2 nieuwe opvanglocaties voor Oekraïense vluchtelingen. De gemeente bouwt daar 2 leegstaande kantoorpanden voor om. In een pand aan het Stationspark is plaats voor 70 vluchtelingen. Aan de Nassaulaan kunnen 80 mensen worden opgevangen. En daarmee vangt de gemeente straks bijna 400 Oekraïense vluchtelingen op. De 2 locaties moeten vanaf 1 juli beschikbaar zijn. Vogelliefhebber Danny Verkruijsen uit Axel volgt het op de voet. De beelden van het slechtvalkpaardje dat in de watertoren van Axel zit. Het vrouwtje heeft al 2 eieren gelegd in de toren en Danny wist precies wanneer het volgende ei zou komen. Gisteren tussen 3 en 5 uur 's middags. Er zit ongeveer een kleine 54, 55 uur tussen de eiers. Dus bij deze, het was een makkelijk rekensommetje eigenlijk. Voordat ze begint te leggen wordt ze onrustig. Ze beginnen al wat meer rond te lopen, wat staan, zitten, draaien. En vervolgens gaat ze staan, ze doet een keertje poepen eigenlijk naar buiten toe. En vervolgens gaat ze in de leghouding staan en dan zie je ze persen eigenlijk. En je hoort ze zelfs ook persen. Hij verwacht dat rond 12 april het eerste kuiken uit het ei komt. Dus alle tijd nog om beschuit met muisjes in te slaan. De aanleiding voor hun vriendschap is natuurlijk verschrikkelijk, de oorlog in Oekraïne. Maar Valeria uit Oekraïne en Danielle uit Goes hebben een bijzondere vriendschap opgebouwd. Nadat Danielle vluchteling Valeria een jaar geleden in huis nam. Begin maart 2022. Valeria en Victor komen aan in Goes nadat ze een lange reis hebben gemaakt vanuit Oekraïne. Danielle vangt hen op. Ja, ik vind het gewoon echt... Ik vind het bizar. Je zal het zelf zijn, hè, met je kinderen.
Na een maand verhuist Valeria naar de Marnix-flat. Inmiddels is die gesloopt en woont Valeria in de binnenstad van Goes. Все хорошо. Здесь у нас все хорошо. Мы чувствуем себя прекрасно. Этот год был очень насыщенный. Не могу сказать, что он был сложный для нас. Приехав сюда, у нас были определенные задачи, такие как найти работу, жилье, устроить детей в школу, получить банковскую карту. И во всем этом нам помогала Даниэла, ее знакомые, близкие, родные. Поэтому мы не чувствовали себя здесь одинокими. Nu, een jaar later, hebben de twee nog steeds heel goed contact. Oh, wat heerlijk. Kom binnen. Конечно, мы всегда на связи с Даниэлой. Конечно, в меру нашей занятости мы не так часто можем видеться, но мы всегда на связи. Мы всегда спросим, как дела друг у друга, пойдем на кофе, ездим в гости. Поэтому мы всегда будем с ними общаться, конечно. We hebben gewoon appcontact. En als er wat is, dan zijn we er sowieso. En ja, even lekker koffie drinken of even bij elkaar binnenlopen. Lekker een keertje de stad in samen. Dat zijn nogal dingen die we samen doen, ja. Ей исполнилось вчера 18 лет. Maar de taalbarrière is er wel nog steeds. Tuurlijk. En we gebruiken nog steeds de Google Translator. En zij leren een beetje Nederlands. En ja, eigenlijk gaat alles vanzelf. Het is gewoon heel fijn dat je jezelf op je gemak voelt bij elkaar. Этот язык мне дается очень сложно, правда, тяжело. Но мы стараемся изучать этот язык, потому что мы же в дальнейшем планируем здесь остаться, поэтому это необходимо. Kinderen gaan naar school, ze hebben Nederlandse les elke week. Ja, ze integreren gewoon eigenlijk fantastisch. Он не настолько хорош, чтобы свободно общаться, потому что для этого нужно все-таки какое-то время, год, два, три, я не знаю, насколько это продлится. Но у нас в планах, естественно, изучить его быстрее, чтобы мы могли людям выразить свою мысль и чтобы мы понимали людей. Er is gewoon een hele warme band ontstaan. Dat gaat gewoon echt nooit meer veranderen. Door de venijnige oostenwind was de kou nog niet weg en dan kwam er ook nog eens zo'n regenachtige middag bij. Nou, vannacht dan wordt het een stuk warmer en morgenochtend is het dan zelfs 7 tot 10 graden. Er valt af en toe een bui en morgenavond is het dan opnieuw koud met opnieuw kans op winterse buien. Op onze site lees je meer over Johnny Logan. Jawel, de tweevoudig winnaar van het Songfestival. Hij treedt op 17 juni op tijdens Roze Zaterdag in Goes. En ook Rutja Kot en Gerard Joling zijn erbij, is vandaag bekend geworden. Meer daarover dus op onze website en natuurlijk ook in onze app. Voor nu nog een hele fijne donderdagavond.